Oeh, paasje van Zirkzee. En de tussenkomst opnieuw van Per Schuurs. Maar daar is de kans voor Zirkzee. En die maakt het doelpunt niet. Ongelooflijk. Schuurs kan nog redding brengen. Wat een misser zeg. Wat een geweldige ingreep van Per Schuurs. Maar ja, Joshua Zirkzee, die dacht dat hij zeeën van tijd had. Wat ze dan neemt. Maar hij scoort dus niet. Ongelooflijk. Hier weer een slechte bal terug. Zirkzee kapt de pas weer uit en dan wil hij die bal laten lopen. Maar dan is hij helemaal niet attent en is het Per Schuurs die redding brengt. Wat een enorme misser van Joshua Zirkzee. Het seizoen moet nog beginnen, maar het is de misser van het seizoen. Ongelooflijk, maar waar. Per Schuurs met een hele goede ingreep. Weet hij alsnog te voorkomen dat Bayern op een 2-1 voorsprong komt. Vlak voor de rust. En kijk naar het ongeloof bij Zirkzee. Die ziet waterbrand.